Welkom iedereen, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je de video interessant vindt, geef een duim. Ik heb Ronald de Zoete aangevraagd om eens uit te leggen hoe hij kijkt naar fossiele brandstof. Ik heb hem laatst gezien, een presentatie van hem bijgewoond in Maastricht. En toen had ik zoiets van, ja, dit verhaal wat hij hier vertelt is belangrijk, is enorm belangrijk. Gisteren hebben we nog gezien dat de snelweg werd afgesloten vanwege het feit dat er mensen zijn die zeggen we moeten niet meer investeren in fossiele brandstof. Dat komt niet helemaal overeen met het verhaal zoals ik dat van Ronald heb gehoord. En daarom wil ik zijn verhaal eens laten horen. Want we horen wel van de demonstranten van dat moeten we niet meer doen. De vraag is natuurlijk, is dat wel zo? Want het is leuk als je jong bent, dat je ergens tegen bent, maar is dat wel de realiteit? Vandaar dat ik Ronald heb gevraagd om nog eens eventjes een deel van die presentatie, zoals ik die in Maastricht zag, toch eens te laten zien hier op het videokanaal. Ronald, dankjewel dat je wil komen. Leuk dat je bent. Ja, Wil hi jij je Tom. eens even voorstellen? Ja, mijn naam is Ronald Zoet. Ik ben oprichter van energieaandelen.nl. Vroeger bezig gehouden met name met olie, maar dat gaat natuurlijk verder fossiel. Hè? Ook aardgas wordt ook steeds belangrijker. Maar in ieder geval denk ik dat het voor beleggers interessant is om die fossiele groep, zoals Tom dat zegt, hè, om die goed in de gaten te houden, die aandelen. Want die klimaatactivisten hebben natuurlijk wel een punt dat het klimaat gered moet worden. Maar dat doen we niet door 1, 2, 3 fossiele energie af te schaffen. En daar willen we wat dieper op ingaan. Hartstikke mooi. Ja, nou, ik heb dus die presentatie van jou gezien. Die duurde wat langer dan dat we hier kunnen gaan doen. Maar ik wil jou vragen om in een sheet of 10, 12 toch de kern van dat verhaal van Maastricht gewoon eens eventjes aan de kijkers te laten zien. Prima. Goed, nou, beste kijkers, waar begint het eigenlijk mee? Nou, misschien hebben jullie dat ook in juni wat in de media gezien. Peak oil, hè, dat is eigenlijk het moment waarop we verwachten dat de olievraag het grootst is in de wereld. Die zou dan echt ver nog voor 2030 moeten gaan vallen. En daarna zou de wereld overspoeld worden met olie. Nou ja, dat is natuurlijk heel erg aannemelijk om dat te denken als je denkt aan wind- en zonne-energie. Maar ik ga jullie eventjes meenemen waar we nou allemaal die olie voor nodig hebben en waarom we er helaas in ieder geval niet zo snel van afkomen. De meeste mensen die zullen weten dat het vervoer eigenlijk het belangrijkste gedeelte is voor de olievraag. Hè. Dat is zo'n 50%. En de petrochemie is ook erg belangrijk. Dus er zijn grote factoren zeg maar, die ervoor gaan zorgen dat de olievraag tot ver na 2040 er nog zal zijn. Misschien wel iets minder. Maar laten we ons beperken eens eventjes tot de rit richting 2030. Voor beleggers is dat al ver genoeg, zeker als je daar geld aan wilt verdienen. En één ding wil ik nog wel highlighten, dat is ook luchtvaart. Hier staat er dat 7-8% van de olie wordt omgezet in kerosine. En misschien heb je dat ook al gehoord. Tom zal het ook weten vorige week dat Shell ze hebben geen biobrandstoffen verder even gaat maken. En dat ze een uitstel hebben gedaan voor hun fabriek in Europoort. En dat komt gewoon omdat het gewoon heel erg duur is om groene kerosine te maken. En er worden gewoon geen marges op verdiend. En de aandeelhouders die zijn tegen projecten die verliesgevend zijn. Of waar ze van twijfelen überhaupt dat de toekomstige vraag ervoor is. Nou, met die vraag is het er natuurlijk wel. Maar we kunnen als burgers geen €500 zomaar opeens voor een vliegticket betalen. Dat zal in kleine stapjes moeten gaan. En vandaar dat ik ook voorzie, en ook als ik naar mezelf kijk, mensen willen op vakantie, mensen willen vliegen. Dus die vraag naar kerosine, die blijft gewoon bestaan. Gaan we even wat verder kijken. Dit is die olievraag richting 2030. Nou, je ziet eigenlijk dat het met die olie eigenlijk wel goed zit richting 2030. En dat de gele strook die je ziet vanaf 2022 aan de top, waar electricity staat, dat het elektrisch rijden wel toeneemt, maar allemaal niet zo hard als beweerd. Nou ja, iedereen die de kranten leest, die ziet dat elektrisch rijden het moeilijk heeft. Even los van de importheffingen die we nu op Chinese auto's willen doorvoeren. We hebben nog 3 weken de tijd voordat het een feit is. Het is nog geen feit, het is ingevoerd, maar het is niet besloten als definitief. Maar dat elektrisch rijden gaat ook allemaal niet zo snel, want de grid, de netwerken kunnen het eenvoudigweg gewoon niet aan. Als je nu laadpalen ergens neer wilt zetten als vastnet, krijg je vaak gewoon geen toestemming ook.
Ja, laten we eerlijk zijn, elektrisch rijden is duur. De meeste mensen die geld hebben, die hebben al zo'n elektrische auto of zonnepanelen op het dak gegooid en een laadpaal voor de deur. Dan is elektrisch rijden allemaal goedkoop. Maar heb je geen zonnepanelen en geen laadpaal voor de deur, dan is elektrisch rijden helemaal niet goedkoop. Op dit ogenblik kun je beter gewoon doorrijden met je oude auto of een tweedehands benzine- of dieselmotor nemen. Dat mag je zelf beslissen. Maar het elektrisch rijden gaat wel groeien, maar lang niet in die snelheid waarop iedereen dat hoopt. Die EV's, hè, dat heb ik al gezegd, die zijn ook niet voor de arme landen. Hè. Je moet 25.000 euro minimaal of dollar neertellen voor zo'n auto. Veel mensen hebben dat gewoon niet. De subsidies die worden gegeven door de overheden, die worden afgebouwd. Hè. België heeft het gedaan, Nederland heeft het gedaan. Die doet het, laten we zeggen. Duitsland heeft het ook allemaal afgeschaft. Ja. En dan zie je tegenvallende verkoop. Tesla heeft daar last van. Vanochtend stond er een stuk in de krant over Polestar, hè. Over een miljardverlies. Allemaal mensen die fabrieken hebben neergezet, bedrijven met afnames die zwaar tegenvallen. Honderdduizenden EV's in Europa op grote parkeerplaatsen. Niet genoeg te verkopen. Dus dat betekent dat alle auto's die nu gewoon op benzine of diesel rijden, gewoon blijven doorrijden. Nou, laten we even naar het volgende plaatje kijken. We hebben die olievraag. Die is nu ongeveer 102 miljoen vaten per dag. De verwachting is dat die stijgt naar 108 miljoen vaten per dag. Het gaat er niet om de miljoen ton vaten precies, maar we zien wel die stijging. En die stijging die zet waarschijnlijk ook door na 2030. Nou, hoe komt dat nou eigenlijk? Niet zozeer door de vraag in de chemie, want de chemievraag in de wereld is eigenlijk een beetje teleurstellend als gevolg van die kwakkelende wereldeconomie. Dus dat stokje wordt pas denk ik in 2025, 26 overgenomen. Maar we zien ook gewoon een groei van het aantal mensen wereldwijd. Denk aan India, 1,2 miljard mensen, China 1,2 miljard mensen. Die mensen die zitten ook in de onderste regionen, krijgen het allemaal wel wat beter, kunnen straks ook een scooter kopen, kunnen straks ook een auto kopen. En de mensen die het helemaal goed voor elkaar hebben, die kunnen voor het eerst van hun leven ook gaan vliegen en iets anders van de wereld bekijken. Dus de vraag naar rijden, het varen, het vliegen, het neemt alleen maar toe. Dus ja, daar is allemaal olie voor nodig. De olievraag die neemt zeker niet af. Daar heb je dit plaatje dus voor. China zie je valt helemaal onderaan. Nou, dat valt allemaal wel mee. Hè. Die zijn een beetje stabiel eigenlijk. Japan neemt iets af. Hè. Die gaan kernenergie voor aardgas dan doen, maar ook voor andere opwekking en producten. En zitten ook natuurlijk in een zware economische situatie. We zien India, nou dat is dus waar die groei vandaan gaat komen. Hè. Je ziet die balk, die paarse balk ook wat breder worden richting 2040. Komt natuurlijk door die groeiende welvaart die daar is. Niet alleen het aantal mensen wat daar toeneemt, hè, maar met name de welvaart. India is niet meer zo'n arm land. En die zijn heel druk bezig samen met China hele grote elektrische autofabrieken daar te bouwen. Daar worden dus natuurlijk niet de mooiste auto's straks gemaakt, maar wel hele goedkope elektrische auto's. Ik dacht ongeveer 6.000 dollar per stuk. En dan heb je de andere landen, je ziet dat hierboven, dat toch ook vanaf 2025 zie je ook dat die grijze strook toeneemt. Dus het aantal vaten per dag daar ook toeneemt. Dus wat dat betreft kunnen we niet anders de conclusie trekken, ik in ieder geval, dat de vraag naar olie richting 2030 verder gaat. Nou, je ziet ook dat die vraag aan dit plaatje, dat ligt met name dus bij die groene landen beneden. Boven zien we Korea, de US, Japan. Hè. Daar zit niet de extra vraag naar olie. Daar is geld, daar worden gekeken naar andere alternatieven, zoals bijvoorbeeld elektrisch rijden. Maar je ziet juist dat in Indonesië, Pakistan, dat zijn zeg maar ja, de gebieden waar de populatie het hardste groeit. En daar dus de vraag naar olie het hardste toeneemt. Dus het maakt een groot verschil of je kijkt door je westerse bril, hè, lokaal naar Amerika of naar Europa, of je kijkt naar de wat armere landen die nu het steeds allemaal een klein stukje beter gaan krijgen. Ja, die kun je natuurlijk wel zeggen. Je mag niet rijden en je mag niet vliegen. Wij hebben natuurlijk 100 jaar hebben wij kunnen doen en ja, hebben wij gebruik gemaakt van die industriële revolutie. Hè. We hebben overal eigenlijk onze voordelen uitgehaald met onze welvaart. En nu die landen ook op dat punt staan, wordt het natuurlijk lastig. Omdat wij een probleem hebben met het klimaat. En wij vinden dat het nu genoeg is dat wij de kans ontzeggen dat andere landen dus die stap maar over moeten slaan. En niet mogen rijden, vliegen of varen. Dat gaat waarschijnlijk niet gebeuren. Het olieaanbod, dat staat ook onder druk. Dat is ook wel interessant om eventjes te benoemen. Is dat we natuurlijk wel zien dat oil majors investeren in olievelden. Hè, ver van Europa weg, om een beetje dat buiten de radar te doen. Maar dat is niet zozeer het zoeken naar nieuwe olie omdat je meer olie wil oppompen. Maar bestaande olievelden, die raken ook leeg. Hè. De druk neemt af. Dus je hebt een paar
jaar dat het heel goed gaat. Hè, dan ga je oplopen, zeg maar, als je gaat winnen, dan ga je zo'n 5 jaar erover doen. Ongeveer, ik noem maar een klein beetje de jaren erbij voor de indruk. Dan krijg je 15 jaar dat het heel goed loopt, zo'n olieveld. En die laatste 5 jaar, dan gaat het naar beneden. Nou, we zitten met heel veel velden in die laatste 5 jaar. Dus daar moeten nieuwe substituten eigenlijk voor komen. Dus nieuwe olievelden. Om in ieder geval ervoor te zorgen dat de oil majors een gelijk aantal vaten olie produceert per jaar. Dus het is niet voor extra olievraag. Dat komt er allemaal ook nog aan. Dus wat dat betreft is het ook niet gek dat we Shell, BP, Total, Exxon, Equinor, allemaal zien we dat ze investeren in oliegas. Nou, dat doe je niet als je niet zeker weet dat er een extra vraag of tekort is. Het kost enorm veel geld. Je praat letterlijk over miljarden per jaar wat je erin moet gaan steken. En er zitten hele slimme mensen die doen al 50 tot 75 jaar niks anders dan die oliemarkt bekijken, vraag en aanbod. Als die daar zwaar in investeert, dan moet je als belegger je ook wel afvragen, hebben dan de klimaatactivisten gelijk of zouden die bedrijven het wel beter weten? Die leven in de praktijk. Die zien elk jaar dat er meer vraag komt. Je ziet het ook een beetje aan de olieprijzen. Niemand dacht dat die olieprijs ver rond die 80, 85 kon zitten. Maar je ziet dat OPEC met haar olieproductiebeperking toch erin slaagt om die olieprijs rond die $80 te houden. Dat kan alleen maar als de vraag ook wel onderliggend goed is. En dan moet je wel in ogenschouw nemen dat op dit ogenblik de economische situatie in de wereld echt niet rooskleurig is. Als dat gedraaid kan worden en China ook haar economie kan draaien, dan krijg je daar nog wel een 1, 2 miljoen vaten per dag extra olievraag uit. En de publieke opinie is natuurlijk tegen die oliewinning, snap ik. Maar je kunt, dat is ook de belofte, ook van Shell en BP, dat in 2030 de bijkomende CO2 bij gas- en oliewinning wordt opgevangen of opgeslagen. Dus wat dat betreft kan olie gewoon geproduceerd worden, CO2-vrij straks. Alleen het verbruik, daar komt ook CO2 vrij. Ja, die blijf je dan wel houden. Het investeren, wat moet gebeuren, is rond die 450 tot 500 miljard per jaar om die olieproductie op gang te houden. Dat zijn die eerste twee bullet points eigenlijk. En daarna, na 2030, als elektrisch rijden zich snel ontwikkelt, dan kan ook die olievraag wel omlaag. Dus dan zal in ieder geval de olievraag wel leiden tot waarschijnlijk een wat lagere olieprijs. Aan de andere kant, wat we ook zien, is dat de break-even kosten van een vat olie hard naar beneden gaat. Hoe komt dat? Door al die mergers in Amerika zie je dat Hess, Pioneer, Chevron, die zijn allemaal druk bezig met het overnemen van kleine schalieoliebedrijven. Klein tussen aanhalingstekens, je hebt wel over 40 tot 50 miljard overnamegeld. En dat doen ze allemaal om zoveel mogelijk velden efficiënt te kunnen winnen, pijpleidingen te kunnen gebruiken, nieuwe boortechnieken, ook heel belangrijk, waar je extra productie van krijgt. En het inzetten van AI, door al die data te analyseren, kun je ook dus beter winnen door bepaalde zaken gewoon slimmer te doen. Dus dat betekent in ieder geval wel dat die kostprijs omlaag gaat. Dus de wereld en de oil majors en de oliebedrijven in het algemeen kunnen veel beter leven met bijvoorbeeld een 55, $60 per vat. Dan maken ze nog heel veel winst ten opzichte van andere bedrijven. Daarom denk ik ook dat het interessant is en verstandig is om daarin te beleggen. En je ziet ook dat eigenlijk de oliebedrijven op dit ogenblik ver buiten de radar gaan van Europa. Eigenlijk om de negatieve media-aandacht te vermijden. En uiteraard ook omdat het daar wat goedkoper winnen is. En uiteindelijk de landen die toestemming moeten geven om te winnen, wat soepeler zijn ten opzichte van die oil majors. We zien wel dat die olievraag verschuift. De olieraffinaderijen trekken weg uit de VS, Europa. De Europort zal straks echt veel kleiner gaan worden. Het gaat allemaal richting het Verre Oosten, maar ook het Midden-Oosten. Waar je natuurlijk logistiek kan besparen als je de olie wat daar uit de aarde komt, meteen in een olieraffinaderij kunt zetten. En meteen ook aan een nieuwe geïntegreerde chemisch complex de olie omzet in nafta en de nafta omzet in halffabrikaten voor bijvoorbeeld de plastic-industrie. In Europa zijn al 7 raffinaderijen sinds 2020 gesloten. En je ziet af en toe, als je goed leest, dat dat steeds maar door blijft gaan. Met name de wat kleinere. Maar houd dat ook in de gaten. Dus die olievraag die gaat verschuiven van west naar oost. De VS die gaat het gevecht met OPEC aan. Biden die doet dat al heel lang door olie te verkopen uit die strategische reserve. Ja, je weet misschien nog 2 jaar geleden, 180 miljoen vaten. Nu dreigt hij 30 miljoen vaten in 2024 de markt op te gooien als de olieprijs te hoog ligt. En dat doet hij omdat Biden herkozen wil worden in november. En dan ben je niet blij als de klant, en dan bedoel ik dus de kiezer,
geconfronteerd wordt met hoge brandstofkosten, want dan kan die met dat geld wat leukere dingen doen. Nou, dan eventjes als belegger, wat moet je nou met dit verhaal? Uiteindelijk vind ik dat je gewoon, als je gaat voor rendement, je bent niet principieel tegen fossiele brandstof, dan moet je gewoon in die oil majors blijven beleggen. En die oil majors, die gaan uiteraard nog ook groen worden. Als je kijkt naar Shell, die zit sterk nu in carbon capture. Exxon zit het ook. Ze zit in aardgas, is ook wordt gezien als een groen fossiel product, wat uiteindelijk waterstof wordt pas ver na 2035 wat. Dan heb je natuurlijk ook nog dat op dit ogenblik ze best laag gewaardeerd zijn. Die oliebedrijven, het is niks voor niks dat Shell zegt, als het niet binnen 2 jaar beter is met onze koersen, dan vertrekken we naar de beurs en naar Amerika. Lees dan ook niet de algemene media, maar volg de experts en de vakbladen als je echt wil weten wat er in het olieveld gebeurt. Want er wordt te makkelijk geroepen zonder enige kennis. En als belegger moet je wel zorgen dat je de goede kennis hebt, wil je dan ook daadwerkelijk die hoge rendementen kunnen halen. En laat je niet afleiden door die schommeling van die olieprijzen. Als die eventjes zakt, dat heeft dat niet meteen te maken omdat olie opeens minder gevraagd is of wat dan ook. Het is een speelveld van traders, geopolitiek, het beschikbaar zijn van tankers, et cetera. Olie gaat tot 2030 een hele belangrijke rol spelen. En onderschat ook de kracht van OPEC plus niet. Die hebben echt voor hun budgetten om al die groene plannen voor elkaar te krijgen een olieprijs van ongeveer 85 tot $90 per vat nodig. Ja, Tom, ik denk dat ik nu wel eventjes wat tijd gebruikt heb om in ieder geval een onderbouwing te geven waarom eigenlijk olie beleggen helemaal zo dom niet is. Ja, nou dankjewel. Ja, ik ga daar toch even de advocaat van de duivel spelen. Want pensioenfondsen, beleggingsfondsen in West-Europa mogen niet meer beleggen in die fossiele energie. Dat betekent dus dat een bedrijf als Shell, een aandeel Shell, hier laag gewaardeerd is. Want ja, er is weinig vraag naar die aandelen hier. Je zei al, ze willen naar Amerika eventueel als die koers niet omhoog gaat. Die grote beleggingsfondsen, pensioenfondsen zijn natuurlijk de grote kopers. Daar zouden heel veel aandelen in moeten zitten. Dat zitten ze nu niet. Dat betekent dus in feite, denk ik dan, van ja, als die niet mogen kopen, dan kan die aandelenprijs hier niet omhoog. Want die aandelenprijs gaat omhoog als er meer kopers zijn. En de grote spelers zijn geen koper. Hoe kijk jij daar tegenaan? Nou ja, ik denk ook dat het wel zo is dat op dit ogenblik in Europa een negatief sentiment heerst ten opzichte van die oil majors. Men denkt dan, als ik dan niet investeer in oliebedrijven, dan gaan we vanzelf groen worden. Nou, dat vind ik echt een onzinredenering. Als je iets niet doet, dan gaat niet automatisch iets anders groeien. Ten tweede is dat echt iets wat voor Europa speelt. Dus het is niet voor niks dat bijvoorbeeld Shell zegt, als niet binnen 1,5 jaar, eind 2025, die beurskoers met 10-15% gestegen is, dan gaan we naar de beurs in Amerika. Want in Amerika kijkt men heel verschillend daar, of anders kan ik beter zeggen, daartegen aan. Pensioenfondsen, burgers, allemaal willen ze olieaandelen in hun bezit. Dus die vraag naar aandelen die gaat niet afnemen. Nog sterker, die zal eerder toenemen, want we hebben nu natuurlijk AI, hebben we, chips, allemaal hele groot uranium, allemaal van die hotspots. Maar als je kijkt naar olie, elk kwartaal komen daar miljarden per kwartaal binnen bij die oil majors. En dus heb ik het nog niet eens over de grote boom die gaat komen met aardgas richting 2030. Er zijn maar weinig bedrijven, als je een goede grafiek zet van de afgelopen 20, 25 jaar, die zo constant dividend uitkeren en zoveel winst maken. En voor de Amerikaanse belegger is dividend zo belangrijk. Die hebben geen pensioensysteem zoals wij dat hebben in Europa. Die hebben gewoon een plukje met aandelen, vaak ook van eigen bedrijven waar ze gewerkt hebben, maar ook van een mandje zeg maar, van olie tot vastgoed. Het maakt niet uit, maar dat is heel belangrijk van hun, want elk kwartaal wordt die dividend bijgeschreven en een groot gedeelte daarvan is natuurlijk een stukje pensioenaanvulling. Dus die Amerikaan die ziet helemaal die groene transitie wel, maar die ziet dat niet als zijn pensioen. Dat zijn twee verschillende dingen. Je kunt als Amerikaan heel erg groen zijn, maar uiteindelijk aan het eind van het kwartaal, dat zal bij jou niet anders zijn, bij mij ook, wil je wel geld hebben om gewoon comfortabel te kunnen leven. En die vraag, ja, die zal zeker ervoor zorgen dat die oliebedrijven, de oliekoersen, heel goed blijven liggen. Dus ik ben daar niet zo bang voor. Er is genoeg vraag naar olieaandelen. En nogmaals, ik ben er 100% van overtuigd dat al die negativiteit in Europa met betrekking tot die grote oil majors gaat verdwijnen op het ogenblik dat de eerste echte grote waterstoffabrieken door worden neergezet. We weten al dat de ondergrondse carbon capture wordt gedaan door Exxon, door Shell, door Equinor. Er zijn heel veel projecten. Maar goed, als je dat niet leest,
leest of wilt lezen in de media, ja, dan blijf je denken dat de fossiele bedrijven blijven varen op de koers die ze al 50 jaar deden. Maar die koers wordt echt verlegd. Dus ik ben daar niet zo negatief tegenover. Hartstikke mooi, dankjewel. Hey, nou heb jij een service, wil je daar eens iets over vertellen? Ja, tuurlijk Tom, daar wil ik wel even wat over vertellen. Nou, voor de mensen die geïnteresseerd zijn in beleggen, heb ik geprobeerd het allemaal wat makkelijker te maken voor beleggers. Maar wel met de mogelijkheid om zeg maar, met een belegd vermogen van ongeveer 1000 tot 1400 euro of dollar per keer eh, goede resultaten te halen. Dus je hebt eigenlijk niet veel meer geld nodig, laten we zeggen dan 1500 euro. En wat we dan doen, we kopen call opties, houden we 2 tot 6, 7 weken in bezit en verkopen het dan. En dan uiteraard met het doel om daar winst op te behalen. Het product heet CopyTrade. Dat doe ik eigenlijk omdat je krijgt gewoon via Telegram groepen heel simpel binnen een minuut de aan- en verkopen door. Je hoeft alleen maar de optienaam in te vullen, de expiratiedatum en de strike price. Je ziet dat eigenlijk in zo'n Excelletje heel makkelijk om te volgen. En je ziet hier dat we eigenlijk we zijn 15 december begonnen in 2024, dat we nu op 1 juli op een rendement staan van 3168 euro. Dus dat betekent dat we met een inleg van 1500 euro ongeveer, meer heb je niet nodig, hè, omdat je steeds koopt en verkoopt, dat we nu op zo'n 215% rendement staan. Nou, voor de mensen die nog niet zo bekend zijn met opties, ik geef elke dinsdagavond om 8 uur een webinar. Eerst gaan we het altijd hebben over de grondstoffenmarkt en daarna het laatste half uur gaan we het hebben over opties en hoe je dat moet gebruiken en inzetten. Dus eigenlijk gewoon een gratis cursus krijg je er gewoon bij. Dus vind je dat leuk? Doe dan mee met CopyTrade en zorg dat je gewoon dezelfde rendementen haalt als wij. Het is niet moeilijk, het is leuk en ja, zoals ik altijd zeg, beleggen in energie loont echt. Dankjewel. Ik zal in de beschrijving van de video de link zetten naar jouw service. Dan komt dat Ja, in ieder geval in orde. Ik wil jou hartelijk danken voor jouw presentatie. Ik denk dat het goed weergeeft dat de fossiele energiesituatie anders is dan de mensen op de snelweg die daar staan te protesteren ons willen doen geloven. Ik denk dat we daar ons van bewust moeten zijn. Heel erg bedankt en mogelijk dat we binnenkort nog eens een webinar doen. ja, het zou leuk zijn, Tom. Ik denk aardgas zou een mooi onderwerp zijn, want dat wordt echt het jaar 2024-2025. Aardgas wordt belangrijker dan olie. Dus voor beleggers komen er spannende tijden aan.